factor die hier meedoet aan de Brabantse Oldtimers. Door onze Bluesmobiel. 70 deelnemers hebben we vandaag. 70 inschrijvingen bij de rubriek tractoren. Ik zie maar heel weinig vrouwen op de tractor. Hoe is dat nou ontstaan? Dat komt eigenlijk omdat mijn vriend mee rijdt. En deze is eigenlijk van mijn vriend. En die zei, oh, rij ook maar een keer mee. Dus zodoende rij ik nou ook mee. Kun je zomaar achter zo'n, of op zo'n ding zitten en rijden? Nee, het is wel heel anders. Maar ik heb ook mijn tractorrijbewijs en mijn vrachtwagenrijbewijs. Dus dat moet me dit ook nog wel lukken. We hebben ze allemaal keurig netjes opgesteld, al met de neus de goede kant in. En de voorrijwagen is net vertrokken. En je hoort het begint allemaal te klapperen en te roken en te zinken. Dus het gaat zachtjes aan op gang komen. Je ziet ze daar links en rechts vertrekken, dus dat gaat de goede kant op. Oorspronkelijk is de Brabantse Oldtimerdag wordt georganiseerd mede door Terug in de Tijd. Met hulp van een aantal mensen uit Boksel, voorheen Keistappelsrit. En we hebben dat samengevoegd, Best of Both Worlds. En we hebben daar een prachtige Brabantse Oldtimerdag van gemaakt. Is een goede zet geweest om dat samen te voegen, begrijp je? Hele goede zet. Is inmiddels alweer voor het 16e jaar dat we het samen doen. Destijds, ja, Rien heeft het bij jullie in het programma verteld. Destijds waren er wat logistieke problemen op de markt in Boksel. Met de aan- en afvoerwegen. Ja, we hebben hier een heel centraal plein hier in Liemt, plus een parkeerterrein een stukje verder, waar we de auto's kunnen stallen. Heel goed te doen om het op deze manier te verwerken en daar komen we prima uit, dus dat is heel goed. En dus destijds is dat goed gegaan en dat gaat nog steeds goed. Ja. De kracht van ons succes is dat we het toch in een sfeer gooien waar de mensen enthousiast en gecharmeerd van zijn, vooral de deelnemers. En er zitten toch heel veel mensen bij, ook bij die oldtimerbezitters. Dat hoeft allemaal niet zo heel moeilijk en dat hoeft allemaal niet zo met glimmer en kletter. Die zijn er wel bij, maar de meesten die doen gewoon gezellig. Ambiance is heel belangrijk. De oude muziek zoals je die hoort. De kermisattracties die erbij zijn uit het verleden. Het gevoel van saamhorigheid, een beetje met een knipoog naar de jaren toen geluk nog heel gewoon was, zoals we dat zeggen. Ja, en die sfeer is goed. Als de zon dan ook nog meedoet, dan is het helemaal fantastisch. We staan vlak voor het begin van de Solex race. Ja. Wat is er nou zo bijzonder aan een Solex? Ja, dat het eenvoudige, begrijpelijke techniek is eigenlijk. Alhoewel je toch nog steeds wel dingen tegenkomt en zegt hoe kan het dat het niet werkt. Dat maakt het zo leuk. En welke is nou van jou? Deze hier uit 1966. Dus dit jaar 50 jaar oud. Dit is een min of meer een originele, een Van der Heem frame. Dat werd geassembleerd in Den Haag. En dat zijn eigenlijk de, voor Nederlandse begrippen, de echte Solexen. En hoe hard gaat die nou? Ja, 30. Houdt het wel op hoor. Dus je hoeft er geen helm voor te hebben? Nee, een blauw nummerbord en dan mag je zonder helm ermee rijden. En je hebt ook een bromfietsrijbewijs? Heb je niet nodig, hè? Dus ik ben ouder dan 16 jaar, hè? Dus, Zou je niet zeggen? Nee, dankjewel. Ik kan toch zeker niet vertellen dat dit een echte Solex is? Nou, echt ja, een echte Solex motor. Maar de chopper is eigenlijk een idee geweest en omgezet in daden en ja, hier staat het resultaat. Dus dit is eigenlijk wat je helemaal zelf bedacht hebt? Ja. Met een Solex motor? Ja. En hoe hard gaat die? Nou, 35 ongeveer. Dat is harder dan de andere. Ja, maar iets meer power om op te trekken, hè? Want het is een zwaar ding en ik ben niet de lichtste, dus...
dan gecompenseerd worden een beetje, hè? Hij ziet er leuk uit. Ja, dankjewel. Goeie. Nou, mijn rol is eigenlijk het volgende, sowieso het inschrijven. En ik zet ook altijd zelf de route uit, laat ik het zo zeggen. Ja, ik zit eigenlijk gewoon, ik ben een beetje de manager van alles in het organisatie gebeuren. Nou, de inschrijvingen, dat verloopt bijzonder goed. We zitten ongeveer aan een aantal auto's van 150, 160 auto's. Een paar honderd bromfietsen, 70 tractoren. Klassiekers zijn er ook diverse, maar die zitten al bij die 150 auto's dan. En we hebben vandaag diverse auto's van net na 1900. Er zijn hier diverse auto's die meer dan 100 jaar oud zijn. En dat is voor de organisatie natuurlijk wel heel erg leuk als er wel echt oude auto's komen, laat ik het zo zeggen. Dit jaar hebben we wel meer, een gevarieerde collectie, laat ik het zo maar zeggen. En we hebben ook een heel mooi motormuseum, mobiel motormuseum is er ook. En dat is gewoon hartstikke leuk. Is het succes niet erg afhankelijk van het weer? Ja, het is heel afhankelijk van het weer. En dat kunnen we vandaag ook zien, want er zijn minder open auto's. Als het slecht weer is morgens, ja, dan haken er diverse af. Maar al met al mogen we dus niet mopperen. En we hebben dus best voldoende deelnemers. Hij is niet kapot, nee. Maar het hoofdkussen dat zit me in de weg met de witte kraak. En daar haal ik er nou eventjes vanaf. We moeten ook iets te doen hebben in de tussentijd. Hè? Maar vertel mij eens, dit is een hartstikke mooie oude Citroën. Citroën maar welke... DS speciaal. Hè? Speciaal, wat is er speciaal? Nou, speciaal was eigenlijk een type aanduiding. Je hebt de Palas en je hebt de gewone Berline en dan heb je de DS speciaal. Dat was een, zeg maar de ranking van hem. Wat houdt jou bezig om zo'n auto te kopen? Nou, we beginnen al met de vormgeving. Hè. Als je kijkt hoe gestroomlijnd dat deze auto is en dat voor die tijd wat voor model dat hij had, de meedraaiende koplampen bijvoorbeeld ook weer wat iets type is. Hè. En dan daarnaast nog de hydrauliek die eronder zit. Hè. De vering, helemaal hydraulisch. Het comfort wat je daarmee hebt, ja, dat kun je met de huidige vering nog steeds niet evenaren. Hoe lang heb je deze al? Ik heb deze al 23 jaar. 23 jaar. En hoe oud is de auto? Hij is nu 42 jaar oud, hij is 74. Hij is een van de laatste die gebouwd is. Hij is 60 jaar geleden, vorig jaar was 60 jaar jubileum, waren de eerste DS'en gebouwd. En deze is dus een van de laatste de serie.
Het is een Mercedes-Mietje van 1963. En het is eigenlijk de kruising tussen een motorfiets en een auto. Zo moet je het eigenlijk zien. Het is uit die tijd. Ja, van de motorfiets in principe. Maar mensen willen toch eigenlijk graag een autootje hebben waar ze naartoe willen rijden met tweeën. En dan was dit de oplossing. Er zit geen rondstuur in, zie ik. Nee, omdat hij zit direct op de wieltjes. Nou, zoals je ziet, dat zijn eigenlijk de kruiwagenwieltjes die men had. En door die directe besturing is die uitslag van het stuur ook minimaal. Maar het is wel een volledige auto, hè? Zo wordt hij wel gezien, ja. Ja. En, ook voor de verzekering en et cetera. Ja, je hebt hem wel heel mooi onderhouden. Ja, dus, 2006 was hij klaar. De restauratie heeft 5 jaar geduurd. Dus hij is nu 10 jaar zoals hij er nu bij staat. En rij je er nou vaak in? Iedere week, ja, in de zomerdag tenminste. En, ja, het is echt een mooi weerautootje. En dan heb je dat mooie helmpje wat je nu op hebt ook op? Het vliegerspak, ja, daar hoort natuurlijk bij. Hè? Ja. Waarom een vliegerspak? Ja, Messerschmitt is natuurlijk bekend van vliegtuigen. Maar na de oorlog werd er een verbod opgelegd. En toen zijn ze verder gegaan met onder andere naaimachines, autootjes bouwen, transportautootjes. Zo'n soort bakfiets hebben ze gebouwd. Dat soort dingen. En vandaar de naam Messerschmitt wordt geassocieerd met vliegtuigen. Wat vind je van die oldtimers die hier net voorbij kwamen? Ja, geweldig. Ja. Vooral die Rolls Royce. Ja, een stukje ongelofelijke techniek. Het is geweldig mooi om te zien. Ja. En dat Citroën, dat kleine Citroën autootje. Dat is een klaverblaadje heet dat, geloof ik. Heel mooi, leuk ding. Ja. En dan kom je uit Eindhoven hier kijken. En sta je hier heerlijk te genieten in je eentje. Zou je even kunnen gaan na het vertel. Ik ben wel met iemand meegereden hoor. Maar als het weer wat beter was, was ik op de motor gekomen. Ik heb zelf een oud Spartatje uit 1940. Motorfietsje. Wat vind je van de motoren die hier zo staan opgesteld? Ja, geweldig, geweldig. Die Nortons hier achter. Is van die jongen, die ken ik. Dat is van het Norton Museum. En dat kan ik iedereen aanraden, want het is fantastisch, fantastisch museum over de geschiedenis van Norton. Dus ik ga eigenlijk een beetje reclame maken, maar het is heel mooi om te zien, ja. Ja, prachtig. Geniet van de modellen. Dankjewel. Graag gedaan. Maar waar zijn jullie nou eigenlijk voor gekomen? Voor de oldtimers en voor de oude auto's of om hier op het terrasje te zitten? Nee, voor de motors en auto's en ja. En wat vond je van de stoet die je voorbij trok? Ja, mooi. Mooi spul. Wij zien oud spul liever als nieuw spul, zeg maar. Daarom heb ik hem meegenomen. Nee, wat een schappen. Maar jij hoort toch ook bij het oude spul? Ja, ja, maar oude motoren, oude, alles hoe alles werkt. Veel mooier is altijd nieuw. Dus wij zitten gewoon te genieten van de mensen, van de motoren, van de auto's. Het is best een beetje eng en het hobbelt heel erg. Ja, beste mensen, ik zit hier bij Louis Heijink in de Henkel. Een echte oude Henkel die het nog perfect doet. En ja, het is erg
wieberig, maar het rijdt wel fantastisch om op deze manier een rondje door Liemde te rijden. Ik zal het niet helemaal doen, maar het is echt fantastisch. Omroep Brabant is niet aanwezig, maar Omroep Dommeland wel. En wij zitten hier in de Henkel bij Louis en willen wij laten zien dat het ontzettend leuk is om aan dit soort evenementen mee te doen. Nou een bultje? Nee, katrug. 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 Trots, hè? Ja, mooi, hè? Ja, lekker rondje maken. Mag ik even u vragen? Deze ziet er wel heel snel en hij is wel ouder, maar hij ziet er heel snel uit. Hoe hard kan deze nou? De top ligt rond de 220, denk ik. Heb je wel mee? Heb je wel eens gereden? Nee, dat gaan we niet doen. Je bent er zuinig op. Ik ben er zuinig op. We doen wel eens een keer hard gas geven, maar... Mooie auto. Ja, denk je wel. Deze auto is veel zwart, hij is wel fantastisch mooi groen. Ja. Dit doet mij denken aan Lassie. Ja, nou, volgens mij is dat ook. Dat is allemaal goed. Goed gezien. Goeie reis. Dankjewel.